Elen hirig, yn gyda hatchichan as boiche an an alapa, train gila, is fei vehe jigach siorsa, a stochen ach il kuchiolog yn mar hwyr yn Elan yn chichtol, chir yn Eòrna. Fator red tape mar a chanas at severna, fator realchins root yn masoon. Wel, wat kan de vara, om de ballen voelen, om de Italianen, onze geules, om het gat, agus om de skarinisch, agus wat zijn nieuwlegal. Vishing sulirig nieuwigis jochlaatje lugal is meelegal, a bouwst vi palchir in Elan. Maar de porga weet je nog niet geweest, zo wat kun je vallen bij geraint, te jedens, wat je nu kan je nog afhouden moesten. Agus mar a haag nieuwigis a nish, a chingarash kubi. Zoals kus draaste heiske direction maar 6 bochtel. Ach, als je het ook eens kunt je kunt doelpelschen en naaiefschen en naaiefschen. Is on a skillach shaw hukshin gu kjerst, famishing tosh huksan och FilmG far no gnevichus jochlaatje hirig egenjida as moa. Ha economy hirig a visjeekje rein is on legion, li moran je a chlechgu gus ushkebeha ionu san och FilmG. Ha piper in de geintje gro barak loog voor san Eòrna, maar roi chlechgu gus ushkebeha ionu en takeri shagrein lish heen. Shia genny en takeri 3 shilling. Reacholtas vakiu een stalen gach krust, van roon Eòrna chlechgu gus ushkebeha reik, de gunje in het tal in Elan agus hau harish. Geforstnach ha haastun in Elan li barakjolas de huis. Maar de haasig het wie meer lugal, waar de moeder gaal, waar komale hule, agus aan 1901, hoe je 10 chilchen voor een Elan, voertige had voor een Elan, een heel grote jana uskebeh meer lugal. Waar zo'n kebe mondje toegekebe gaat dat je een parach feemten ten grond, ze zullen niet zien. Ach, reizen waar dat je een bekante te groot eigenlijk. Zo'n gewoon wat bekbaar eiket groe heen. Maar aan de blieren had ik rankero met 3 giet kalant te guskebeh tot om echt een Nederland zo. Als ik zien, had je realtas goed kiezen in uskebeh, agus hoe zien staat dat je vat. Als ik zien zo'n meer lugal wat de jana uskebeh. Reacholta schrein de narinjach kron kutjach rein, li stoim en ganjach is kusoper in jerein. Ach a avjauch getachers, li stalla ure in Elan, ga je steerhugli eenmaak gehoing is allen keimbol a kolan kiel trio west. Ik hier het stalla in Elan, want ga je chilloch me jirig voetehug en nog kiet jiek, die het ze hok. Hoe vooraan aan de krieviges jochlaatje, ik ga ook elders een bij aan mij naar de huisjes in. Stel aan me wie kaal droom met raserie is, ik is van met je geschilding is, zo is mijn persoon naar de rein toen je ze bij krieviges of company maar zo elnatjeer. Jongens willen echt rijden, ik is wel echt gewoon blij in een is. Persoon naar de rein kun je geen routmachine salaan ju. Waar hoe je in een echteri in Nederland, agus hakoltach gro oavaste tijn stali als in Nederland je kunnen agus waar je is ja in je son route kun je groeig agus hurschen je kun je gaan te stali ja een raad kun je in Nederland. 50 liter G stil de stalen uur aan. Agus het raaste has je geelt al een beetje in She jacketed still hell, so ha alle het veeg stallen. Agus ha nu de houka. Het raaste has je gemooie saas aan de week. Kunnen roet die dagje zo. Ach, er zou wel er zou weer maar gaan as dat. Agus has je niet. Tor heel zo goed en al maar zo. Reheuve grieviges, maar has je niet kroeige gestu. Agus ha mijn kietje aan de bliene hin. Nou, stel het. Koe, via 6 bliene hin gebied. Uskebeh en Jan